De KNHS Indoorkampioenschappen in het Nationaal Hippisch Centrum in Ermelo vormen het sportieve hoogtepunt van het winterseizoen. Clip My Horse ging op bezoek bij Patrick van der Meer, die zowel in de Grand Prix als in de lichte Tour een gooi doet naar de KNHS Indoortitel. Nou, een titel is altijd leuk. Dus ik bedoel, als je ergens rijdt, dan probeer je in ieder geval zo goed mogelijk te rijden. En dan is het natuurlijk zeker mooi als je de titel binnen kan halen. Ik moet zeggen, de outdoor kampioenschappen, dat zijn echt de Nederlandse kampioenschappen. Dat heeft toch iets meer waarde. Dat is voor ons ook altijd een observatiewedstrijd voor de eventuele EK's, WK's of Olympische Spelen. En het indoor kampioenschap is in ieder geval een hele mooie wedstrijd om die paarden iets te leren. En het blijft toch een Nederlands kampioenschap. Dus wat dat betreft is het altijd mooi als je daar in bovenaan mee kan rijden. Nou, ik probeer eigenlijk, of tenminste, ik doe niet heel veel anders als hoe ik ze normaal gesproken train. Wat je wel doet, is dat je de laatste paar dagen naar de aanloop van de wedstrijd toe toch steeds meer als de proef traint. Dus iets meer in de houding van de wedstrijd. En ook echt iets meer de onderdelen zoals ze in de proef voorkomen. Dus je doet zeker de laatste week voor de wedstrijd, doe je wel steeds meer richting de proef trainen. Sippo, ja, dat is een paard die heb ik als jaarling gekocht. En die hebben we eigenlijk hier zelf zadelmak gemaakt. En die heb ik zelf verder opgeleid. En die heeft nu een klein jaartje, loopt hij ongeveer Grand Prix. Heeft een paar keer internationaal mee geweest. En nou mag hij mee naar het Nederlands kampioenschap. Als Sippo zich een beetje wil ontspannen, dan is het ook wel een paard die toch een beetje bovenaan mee zou kunnen lopen. In de lichte Tour zet Patrick van der Meer zijn kaarten op de bijna 1,90 meter grote Floris van der Helle. Floris die staat hier, ik denk, een klein jaartje ongeveer op stal. En die heeft nu een keer of 5, 6 denk ik lichte Tour gelopen. Als die zich gewoon mooi ontspannen wil presenteren, dan kan hij eigenlijk best heel goed en al heel goed door de lichte Tour heen lopen. Dus als het een beetje mee wil zitten, is het ook een paard wat zeker bovenaan mee zou kunnen lopen.